Welcome WEEGSCHAAL. It is the week of the 14 tot en met 20. Deze week begint met de 3 van zware. Dus 3 van zware is dat Saturn is in WEEGSCHAAL. Nou, 3 van zware, iedereen weet het is verdriet, oké? Maar in deze stadium van de verdriet, het is major verdriet, oké? Is het in de upright? Nee, het is een verdrietig problematic situatie. Een oplossing komt hiervoor, oké? Ja, dus dat was echt een zeer verdrietige problematic situatie voor jullie. Maar daar komt een oplossing, oké? Because this is in de omgekeerd. Dus je was verdrietig, je was verdrietig geraakt in het verleden. En nu komt echt een oplossing voor deze problematic situatie. Oké, dus dit is Saturn in WEEGSCHAAL. Dus heel veel van jullie WEEGSCHAAL voelen de energie van de week in deze week van wekens door. Some sort of a verdriet in de verleden. De verleden is like vorige week of zo. En het heeft mee te maken met de Ram family. Een Ram, Leo en een Boodschatter family. So sommige van jullie is een Ram family, sommige van jullie is een Leo family, sommige van jullie is een Boodschatter family. En het is zoiets als je bent getrouwd of in een relatie met een Ram, Leo of Boodschatter, je komt achter iets over zijn family en some sort of oneerlijk spelletje wat ze heeft gecreëerd voor jou. Oké? Jullie WEEGSCHAAL zit hier, dus problematic situatie, kom op met legal issue. Als je gaat scheiden documentatie, legal issue. Hier zie je dat een tweeling nou komt achter some sort of a contractual overeenkomst dat was creëerd en hoe mensen hebben geld verdiend of some sort of a overeenkomst. En ik zie dat de tweeling nou komt achter en recognize that some sort of a contractual overeenkomst was creëerd en een Scorpion had verdiend daarvan. Dus het is echt verdrietig wat is gebeurd. Some sort of a verdrietige problematic situatie dat is gebeurd. En mensen gaan nou recognize hoe een Scorpion zakenman heeft heleboel geld verdiend van een stiermaker of steenbok persoon door some sort of oneerlijk contract overeenkomst op te zetten en heeft geld daarvan verdiend. Oké. Als we zien de energie van de 5 van Pentacles, moeilijkheid, new start met some sort of a financial situatie. Mensen nou recognize dat ze crave gebruiken, some sort of a contractual overeenkomst van iemand anders en creëer some sort of a zaak en verdien heel veel van deze persoon data en informatie door iemand anders data en informatie te access en creëer some sort of onderneming en verdient daar veel van. Mensen gaan recognize wat een crave en een tweeling heeft gedaan. Oké. Dan we zien de energie van multiple. Mensen gaan nou recognize wat een tweelingvrouw heeft gedaan. Mensen gaan nou recognize dat een tweelingvrouw heeft data en informatie access van een steenbokvrouw en gebruik ik om te verdienen voor haarzelf over de rug van een steenbokvrouw. En het komt allemaal nou uit. Oké. Dus we kijken eerst de moeilijkheid voor een Ram en een Leo. Een Ram en een Leo is een heleboel moeilijkheden. En ik zie dat de stier
besluit geen meer alimentatie aan een leer te geven, for whatever the reden is. Een stier nou recognize how een eind komt van mij, dus ja, ik geef je geen meer geld voor de kind, dus toedeledokie, zoek het zelf uit, oké? Dus ik ken een situatie dat de stier is incarcerate en kan de kinderbijslag niet meer betalen. However the reden komt op. Ik zie dat de stier besluit geen kinderbijslag te geven of zo. En ik zie dat deze stier wil ook geld terug van een leeuw, wat hij heeft aan een leeuw gegeven. Dus daar is some sort of a problematic situatie. En als jullie have a ram of a Leo, dat is je partner, of is je kinderen, of is iemand dat is dik bij jou. There is some sort of a problematic situatie met geld. En deze persoon besluiten of mensen gaat even recognize dat de Ram family, dat is the moon in Waterman, dat is zoiets een sociale dienst of zo gaat iets uitvinden over een Ram family, oké? Dus dit komt best wel uit. Een tweeling is nou op zoek en een tweeling gaat naar een boodschap om hulp te krijgen van een boodschap, omdat zoiets als iemand heeft informatie boven water opgeleverd en doordat omdat deze twee is communicatie, dus some sort of informatie. Mens is nou achter een situatie, omdat hier een tweeling recognize wat een Leo heeft gedaan. En de tweeling geeft een Leo op. En met de data en informatie dat de tweeling geeft op over een Leo, een boodschap. Mensen zijn nou onto een boodschap om uit te zoeken precies wat is gebeurd. En mensen gaan nou heel veel data en informatie krijgen, omdat hier is Mercury. En with Mercury, there is een maag en een scorpion dat gaat achterkomen, heleboel data en informatie. Dat die informatie is van een maag of een tweelingcomputer. So een maag had data en informatie van een tweelingcomputer afgehaald. En mensen gaan nou recognize hoe een maag kunnen zoveel data en informatie hebben gehad. En dat het komt van een tweelingcomputer. Oké, dus dat komt op. Some sort of a new start. Jullie wil auto problem. Dus is zoiets als jullie willen ergens kan maar auto problem. Het kan door de hoogte van de benzineprijs, some sort of auto problem. En dan we zien hier dat een vrouw, whatever the situatie is, we zien hier dat jullie weeskalvrouw, some sort of auto problem. Jullie weeskalvrouw gaat ook achterkomen, heleboel informatie over some sort of overeenkomst that was clear that he was niet van op de hoogte. Okay, mensen gaat nou recognize that some sort of a contractual overeenkomst van dat verleden was niet goed afgestempeld, okay? En ik zie dat some sort of a beëindiging komt voor some sort of a contractual overeenkomst. Omdat je zoiets als jullie weegschaal wil, there is a contractual overeenkomst. It's iets met de licenses, contractual overeenkomst, some sort of a overeenkomst of autorijbewijs. Mensen gaan nou recognize dat jullie weegschaal en access the copy of iemand autorijbewijs of zo. Then we see some sort of a contractual situatie thuis. Sommigen van jullie dat thuis wonen of sommigen van jullie met je zus of je broer. Ik zie het zoiets als sommigen van jullie zijn in problemen gekomen, maar het zoiets als je zus en broer
zit te denken, oké, je hebt het zelf bijgevraagd of zelf gevraagd of dat soort van situatie. Dus ik zie dat dat komt op. Dus een heleboel moeilijkheid in deze week. Een tweeling komt achter some sort of a double contractual overeenkomst. En een tweeling recognize dat een ram kunnen gebruiken jullie of jullie opgelicht door je data en informatie te verbruiken. Dus dat zie ik. En hoe die ging dat is dat deze ram en de deze ramkoppel had kopie en documentatie en informatie van some sort of contractual overeenkomst. En een tweelingman of een maagman, want nou een tweelingman is keihard tegen een Leo. Want een tweelingman recognized dat deze Leo heeft heleboel data en informatie van een andere persoon. So ik zie dat een groot onderzoek, en zoiets is een tweeling, geef op en zegt, luister nou, een boodschatter en een steenbok was daar. Een boodschatter en een steenbok kan alles vertellen over wat precies is gebeurd. Okay? There's some sort of a problem. Maar een tweeling gaat nou vertellen. Of een tweeling is nou op zoek, want de tweeling recognized dat een maag heeft de waarheid niet gesproken. En een tweeling probeert nou some sort of en weet je dat de tweeling, het is echt een tweeling, is zoals een onderzoek is nou geplaatst rond een tweeling en some sort of data en informatie en dan die gaat echt zien dat de tweeling dat mensen help a tweeling en like a tweeling jonge man. So it says mensen wil deze tweeling jonge man helpen omdat mensen recognize dat die man was gewoon verbruikt door een Leo en het niet geweten. Dus ik zie dat some sort of onderzoek en als jullie zit een tweeling een onderzoek te doen bij een tweeling. Als is een man, een jong man, en hij had vrouw van een ander land. Die man was niet van op de hoogte, de vrouw en de vrouw-familie. Dus het is een situatie waar jullie zitten een onderzoek te doen bij een tweelingman. Omdat je recognize dat een Leo have documentatie wat een tweelingman heeft. And you now recognize that the Leo neemt de informatie van de computer. Hoe is de informatie weggehaald? Is van de vrouw, de buitenlanders Kaanse vrouw. And the Leo is some sort of a family of some connected met some sort of a buitenlander syndicate criminal organization. En ik zie dat deze tweelingman heeft bescherming nodig, want hij was niet van op de hoogte. Oké? En eerlijk gezegd, deze tweelingman is een normale jongen, goede man. Hij was niet van op de hoogte wat ze kregen. Vrouw, buitenlanders vrouw, hebben in zijn leven gebracht. Deze jonge meisje en deze leerman is connected to some sort of a criminal syndicate operation. Dat mens was niet van op de hoogte. En hoe mens is nou achtergekomen is dat a standbook person recognized dat haar data en informatie was access. En de tweelingman woonde vroeger. De tweeling en de steenbok deel een huis. Oké, vroeger. Die hadden een huis gekocht samen, die delen een huis vroeger. En dat is hoe
de data en informatie van een standbook-person is op de computer van een tweeling-person. Dat is hoe deze person data en informatie, omdat die twee delen al samen, die ging op vakantie samen, die is altijd samen weg en zo. En de standbook kan echt geven dat de kind, omdat de kind komt naar de standbook en zegt, ik ga verhuizen, ik ga mijn vriendinnetje vermoeden vanuit het buitenlanden. Maar ja, ik geloof niet in de astrologer, wat ze vertellen. En de standbook zegt, luister naar je intuition. Als je gelooft daar niet in, dat betekent iets niet goed, iets niet klopt. En de standbook recognise wie de mensen zijn. En die meisje, de crave meisje, zit de standbook person te zwart maken. En zij kent haar niet. Oké, dus dat is een beetje raar dat je gaat iemand zwart maken en je kent dat persoon niet. De tweeling gaat zeggen waarom, maar de tweeling had de waarheid niet gezegd. Dat hij had niet gezegd. Wat is de reden? Oké, hij besloot er om weg te gaan en een nieuw leven, maar hij had niet opgegeven. De reden waarom, omdat er zijn meer achterliggende dingen, oké? Maar ik zie dat niemand had geonderzocht wie, omdat de kreef had zo'n wol over de kind oog. Oké, de buitenlander kreef had zoveel wol over de kind oog gehaald, dat de kind kon echt niet duidelijk zien. En ze had het kind onder, zoals het blind, geblendeerd. En waarom ze doet dat is dat de standbook weten heel veel over hun cultuur en wat hun zijn van op de hoogte. En dit is een blanke Nederlandse, dat was niet van op de hoogte wat deze soort van mensen zijn. Oké, en de standbook was zeer, de hoge was open bij de standbook. De standbook weet dat, Jezus jongen, wat doe je nou? Als je wil echt, ik ken gewoon een goede, persoonlijke mensen. Deze mensen, je voelt het is niet goed, ga daarin, niet in. Maar een ram en zijn vrouw was al achter deze connectie. Omdat de tweeling ging naar de ram en zijn vrouw en zit zijn hart even uit te licht, op te licht. En dit is wat het is. Het is beter dat je gaat even een psychic gaan bellen, een Helderziend gaan bellen, dan je gaat naar mensen. Omdat de tijd dat je zit, je hart uit te luchten bij vrienden en kennis, die is aan die onderplan hoe ze kan je gebruiken, omdat je bent in een zwarte punt. Echt waar, dames en heren. Ik zie dus meer en meer gebeuren. Dat je gaat je hart uitlukt bij mensen en die zien dat je zit in een zwarte punt en dat is wanneer ze verbruiken. En het is de nieuwe ding. Ga even een Helderziend. Er is zoveel. Omdat ik heb gewerkt om de large line in Europa. Mensen bellen van alle landen in Europa. En daarom heb ik mijn eigen website opgezet. Omdat alles is opgenomen. En wanneer je gaat bij iemand, het is private. Zoals is Kathye kan naar zielzoektocht. Dan je weet dat de informatie is niet recorded. Oké? Omdat dat mag niet. Oké? En heel veel van de grote psychic line en dingen, die record je informatie zonder dat je het weet. En ze hadden het niet aan jou verteld dat ze gaat het opnemen. Oké? En dat is één ding als je gaat een conversatie of een gesprek. Iemand zit zijn hart uit te leggen. En als je gaat een gesprek, je moet altijd duidelijk vertellen dat je gaat een gesprek opnemen. En de persoon mag kiezen ja of nee. En je kan niet
Je hebt zoveel mensen zitten jou te bellen en dat je gaat niet aan ze vertellen. En ik kon daar niet meer, omdat mensen vertellen mij zwaar privé dingen. En ik weet dat het wordt gerecord. En ik vind het niet eerlijk. Ik vind dat het doel een andere persoon niet eerlijk om te zeggen, hey, sorry, maar ja, weet je, dus ik kies om dit op mijn eigen praktijk te doen en geen recording van een conversation. Oké, als mensen opnemen conversation is dat ze willen het gebruiken of nee. Soms mensen willen ze hard even uitlukt. Maar wat ik wil zeggen is dat vrienden en kennis, oké, er is een verschil met vrienden en kennis. Vrienden zijn mensen dat loopt door de vuur voor jou. Kennis is mensen dat je ontmoet via. Oké, en deze mensen recognize dat je hebt een bepaalde achtergrond en deze mensen wil samen met jou over de vloer, omdat je hebt een bepaalde achtergrond, omdat je werkt in bepaalde richting, career richting en dat soort van ding. En deze ramman en deze ramkoppel was niet eerlijk en oprecht en gebruikte het jong tweeling omdat ze was in financiële moeilijkheden. En bracht dat criminal kennis kreeg uit het buitenlanden. En deze ram gebruikt ze vrouw en laat ze vrouw iemand anders data. En gebruik iemand anders licenses vanuit het buitenland om zaken te creëren. En verdient daarvan. En voor de onderzoeken, omdat ik zie dat onderzoeken gaat nou even kijken. Een boodschapperson vanuit het buitenland. En je gaat wel zien de e-mail, data, informatie, communicatie wat deze persoon tussen de stembok heeft genomen. Want de stembok is niet van op de hoogte dat deze boodschapperson had zoveel data en informatie van de vrouw. En dit is gewoon echt raar, weet je. En wat de boodschapperson doet was connect met de tweelingcomputer en heb alle data en informatie van de stembok vrouw weggehaald. En dit is gewoon zeer sick. Oké, some soort van situatie gaat opkomen waar internet, e-mail, die gaat even zien dat de boodschapperson heeft een heleboel communicatie van een tweelingcomputer weggehaald zonder dat hij had van op de hoogte. Dus weet je, als jullie gaat eten, die kind is niet echt. En ik weet wanneer als is een man, een tweelingman, hij is tekengewerkt door zijn buitenlandse vrouw. Oké? Dus wees voorzichtig. En dit is een jong Nederlandse. Wees voorzichtig, omdat hij is door gebruik en getarget door buitenlanden kreeg en de buitenlandse boodschappen mensen hebben hem tekengewerkt. Oké. Nou, we zien de energie van de keizerin en ik zie dat jullie weegschaal hebben heel veel geld. Omdat jullie weegschaal gebruiken some soort of documentatie. Je ziet dat een maakvrouw heeft data en informatie omdat mensen in een authority nou recognize dat een maakvrouw had dezelfde licenses, copy licenses voor een stembok persoon. En mensen gaan nou recognize dat de stembok vrouw license, contract of documentatie was kopieerd door een maakvrouw. En mensen gaan nou recognize wat is gebeurd. Dus ik zie succes voor een stembok vrouw. Deze stembok vrouw nou hoop laten zien hoe mensen zitten verdiend en hoe mensen verdient onderneath de tapijt. En in de upright voor jullie, het is een tweeling, een maakvrouw probeer
een tweelingvrouw op te licht. En nou mensen gaat recognize succes voor een stenbockvrouw, omdat de stenbockvrouw overkomt een zeer disaster situatie dat jullie weegschaal heeft gecreëerd. En mensen gaan nou zien hoe een maakvrouw access, documentatie en neem geld, dat was niet van ze. Een maakvrouw en een scorpion man. Dus mensen gaan nou zien de connection met een kreef en een kreef en een maakvrouw en hoeveel geld een kreef en een maakvrouw hebben verdiend of some sort of a contractual overeenkomst. En ik zie dat die wordt gepakt omdat daar we zien en investigeren, want dit is echt een tweeling gaat op zoek naar de tweede contract en recognize that there was a tweede contract met zijn naam daarop. En gaat even recognize de adres en waar de mensen is en wie zijn de mensen. Dus heel veel informatie komt even boven water en mensen gaat even recognize dat daar was een groot criminal organization in de schaduw. Dat was on mensen computer. Omdat, dames en heren, cyberspace or whatever. Deze mensen is een deel van de politie. Dat is ik denk 2012 when mijn computer was ingebroken en ik heb mijn IP-adres kunnen tracen en ik kom terug en recognize welke richting het komt van. In 2012 er was geen cybercrime politie in Nederland. En het is gewoon, ja, ik ging naar de Verenigde Staten, ik ben daar 2,5 jaar. Ik kom terug naar Nederland, is dat wanneer het komt. Maar het is te vertellen jullie dat sinds de bekend van computer en weet je de opbellijn dat we hadden, weet je, in de tijd van MNS Messenger. En je gaat een mail even gaan sturen en je moet het eerst opbellen. En dan, ja, nou hebben wij dat niet. Nou hebben wij glasvegen en dat soort dingen. Maar vanaf die tijd, oké, want dat was 2000 naar de gulden en de euro. Dat was van dat tijd. We hadden computer, weet je. We hadden MSN chat en we hadden Yahoo chat. En, weet je. En dat is heel lang geleden. Dus als je nou recognize hoe zat mensen aan computer, maar in 2012 was wanneer alle de cybercrime begin. En het is wanneer mensen beginnen data in de cloud te zetten. Dat is wanneer cybercrime is eigenlijk begin in Nederland, oké? Dus